En we gaan naar de eerste gast die we hier aan de tafel hebben van Schiet TV bij de nieuwjaarsreceptie. Dat is Desiree Curfsen, de directeur van Stroomopwaarts. Allereerst natuurlijk voor u en voor iedereen in het bedrijf de beste wensen. Ja, dankjewel. Voor jullie natuurlijk ook. Dat het er een heel mooi jaar mag worden. Hè? Wat gaat 2019 voor jaar worden, denkt u? Nou ja, kijk, wij gaan in 2019 het werkplein echt doorontwikkelen. Waar mensen die geholpen moeten worden bij hun weg naar werk. Nou, nog een mooiere locatie hebben met allerlei faciliteiten, trainingen, opleidingen. En samen met bedrijven. Dus daar word ik natuurlijk wel heel gelukkig van. Verder hoop ik dat de staatssecretaris haar belofte nakomt. Dat de wet een beetje eenvoudiger wordt om echt mensen meer kansen te bieden. Zeker mensen met een arbeidsbeperking. Dat we daar de wet wat voor verruimen. Nou, daar zou ik heel blij van worden. Nou, en verder is het altijd een verrassing wat elk jaar brengt. Dus, maar... Ja, we gaan er weer volop tegenaan. Nou, we blikken ook altijd even terug op het afgelopen jaar. En dat kunnen we doen aan de hand van iets wat recent is gebeurd. Want de wijkagent van Groenoord heeft een tweet de wereld ingestuurd. Waarin hij heeft gezegd van we missen de medewerkers van Stroomopwaarts in de wijk Groenoord. Het is nu heel veel zwerfafval. Nou, allereerst ben ik natuurlijk blij met het compliment dat ze onze mensen missen. Want dat betekent dat ze daar goed werk hebben gedaan. En dat was mij natuurlijk bekend. Het was vanaf de eerste dag eigenlijk wel zo dat ze daar een jaar mee zouden draaien om het vak te leren, om daarna kansen te krijgen om naar een andere werksoort te gaan. Een aantal mensen gaan in dienst bij Irado, anderen naar een andere wijk. Maar ja, ze worden nu al gemist, hè? Want iedereen was heel erg aan die groep gewend. Ze hadden natuurlijk echt een extra inzet, leidt dus blijven tot een schonere wijk. Maar ja, we hebben dat budget wat de gemeenten natuurlijk krijgen landelijk om wijken te onderhouden. Dat is geoormerkt en dit was eigenlijk een beetje een leerproject. Dus de wijk heeft daar heel veel plezier van gehad. Onze mensen overigens ook komen, want die gaan ook met pijn in het hart weg. Waren verknocht. Deze week hebben we een afscheidsreceptie met een lunch van de bewoners en ons team. Nou, en ik hoop dat de bewoners toch weer met elkaar een beetje dat goede wat ze het afgelopen jaar hebben laten zien, samen oppakken. Want het was inderdaad echt een stuk beter. En het zou heel jammer zijn als die wijk, doordat onze mensen nu een stapje maken in hun ontwikkeling, wat voor hun belangrijk is, straks weer slechter bij ligt. Dat mag toch niet waar worden? Is het nog een mogelijkheid dat, mocht er een pot met geld gevonden worden ergens, dat ze dan weer terug zouden kunnen keren? Nou ja, kijk, er ligt natuurlijk een soort van norm over hoeveel inzet er ligt in een wijk. Dus als er echt een extra pot geld, dat zou wel heel bijzonder zijn. Maar dan zal dat zeker een gespreksonderwerp zijn. En nou ja, als wijkbewoners natuurlijk zelf daar ook creatief mee omgaan. En onze mensen staan daar graag voor open, want ze zijn natuurlijk hartstikke blij dat ze zoveel complimenten krijgen over hun inzet. En ik ook. We merken dat, tenminste dat wordt gezegd, dat de economie ontzettend goed gaat en dat het ook goed gaat. Kunt u dat ook merken dat het daardoor makkelijker is om mensen te plaatsen naar een baan? Was het maar zo'n feest, hè? Maar we zien natuurlijk toch, en ik spreek echt nog wel heel veel mensen die zeggen, ja, nou, we lezen overal dat mensen een baan vinden, maar dat geldt voor mij toch nog niet. En er komen ook wel mensen tegen die denken, hè, waarom lukt het jou dan nog niet? Want ja, op papier lijkt het helemaal te kloppen, een fris type en maar een ondernemer, en dat snap ik ook wel, die wil natuurlijk toch het schaap met de vijf poten. En niet iemand die al een paar jaar thuis is. En dat geldt bij de meeste mensen die wij natuurlijk bemiddelen wel. We zien nu gelukkig wel wat stapjes. En daarom ben ik ook blij met het werkplein van komend jaar, waar we opleidingen kunnen gaan bieden. Samen met het bedrijfsleven. En dan zeggen, nou, als ze dat dan kunnen we misschien weer wel de kansen vergroten. Nou, laten we hopen dat ze die belofte nakomen, maar dat vertrouwen heb ik wel. Nou, taal is waar het om gaat hier ook op de nieuwjaarsreceptie. Wat heeft u met Stroomopwaarts vanaf daarmee? Want taal is denk ik dan ook een belangrijk iets voor mensen om zich te kunnen ontwikkelen binnen het bedrijf. Ja, absoluut. Ja, kijk, wij hebben nu een gesprek. Als wij elkaar niet kunnen verstaan of niet kunnen spreken, dan hebben we al direct een belemmering. Wij doen ook heel veel met het landelijke taalakkoord op verschillende manieren. Onder andere ook met doventaal. Daar zijn we redelijk uniek in, denk ik, in de stad. Omdat er meer mensen bij ons op de werkvloer ook met dove mensen kunnen communiceren. We begeleiden natuurlijk ook mensen die hier nieuw zijn komen wonen, statushouders in hun weg naar werk. Dus ook daar hebben we taalcoaches voor. Maar ook mensen die hier al hun hele leven lang wonen en minder met taal opgevoed zijn, hebben afspraken met bibliotheken. En dat gaat heel plezierig hier met onze bibliotheek in Schiedam. We hebben een geweldige samenwerking. Dus iedereen die bij ons binnenkomt, waarvan we zeggen, hey, dat taal blijkt uit de test toch wat lager te zijn, die gaat naar de instroomklas van de bibliotheek. Ja, en dan worden ze echt heel mooi opgevangen en dan werken we daar heel goed in samen. Dus ik vind het een prachtig onderwerp, want ja, je zult maar eens niet kunnen spreken met elkaar. Ja, tot slot, wat hoopt u in 2019 nog te kunnen realiseren? Wanneer kijkt u tevreden terug op het jaar?
Nou, het allerbelangrijkste vind ik dat we mensen die ons nodig hebben met elkaar, met de wijkteams, de wijkondersteuningsteams en andere organisaties weten te vinden. Afgelopen jaar hebben we heel veel energie gestopt in de participatie van kinderen. Dat blijven we natuurlijk doen. Maar het mag niet zo zijn dat een kind te dupe wordt van een lagere inkomen en daardoor haar kansen daar niet zijn. Nou, ik hoop natuurlijk dat we met het opleidingshuis en met het werkplein meer mensen kunnen begeleiden en meer hun kansen kunnen vergroten. En dat ondernemers daarin hun deuren openzetten. Ja, dan ben ik een heel gelukkig mens. Dus als meer mensen betalen aan het werk zijn onafhankelijk van ons worden, dan ben ik heel tevreden. We gaan het zien en ik ga voor nu natuurlijk heel veel plezier toewensen vandaag. Dankjewel, jullie ook.